Dames en heren, welkom bij dit gevecht van het jaar. Wat zeg ik? Misschien wel het belangrijkste gevecht van de hele eeuw. Er wordt hier namelijk vanavond gevochten om de wereldmacht. Dit gevecht wordt live uitgezonden door alleen over 148 landen van de ganse wereld. Dus zeker er klaar voor, mensen uit heel en al die duizenden mensen thuis voor de televisie. Dan zeg ik, from the biggest stadium in hell, Don Bosco, let's get ready to rumble! Mr. President, welcome in hell. Do you have something to say to the people from hell? Of course I have something to say. My name is Trump, President Trump, and I hate you. I hate you all. I hate you all welcome. And from this time on, it's gonna be hell first. Hell is the best town in the world. And you have the best clubs. And one of these clubs are the Gangmakers. And they have a gang. A gang with a fake president. And 2 fake Frozens. Frozens? Maar bedoel je met Frozen? Ah, de vorsten. Yes.
And they are zelfs in a fake prins and a fake reet. His reet van 11. And then there is another group. They call themselves the Woelnoses. But in hell, they are more bekend as the Talk-a-lots. Because they only do talk, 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 like a group of kippen. But when they are blowing on schuiftrompetten. They houden op trommen en blazen op fluiten, together with the gangmakers. And if they blast good, they get a persoonlijke onderscheiding from that fake prince. That's hilarious! Yes, Mr. President, er is hier van alles goed hier in heel. We hebben zelfs de Dorpsstraat opgeknapt en heel paneel. Yes, then read it. I read it in the Dragon. In the Dragon? Ook gemeente de Draak? Yes, de Helderveste Eveningsgezet. And I read that you have a jumbo supermarket. And all you people from hell comes there shopping. But not alone the people from hell. Also strange people from Tours. And fake people from Biege. And they pick all uw spaarzegeltjes in. Yeah. They pick all uw spaarzegeltjes in from the Max Verstappen raceauto's. And die fake Tupperware deursjes. Yeah, I give you gelijk in, hè? So, there is a grens. And die grens is now bereikt. We're gonna build a wall. A huge wall. And let Tours and Bergen pay for it. Let's make hell great again! Dat zien we het grote werk van de president van Amerika. Maar nu, in the left corner, de Oedijger, the Rocket Man himself. De grote, glorieuze leider, de eeuwige president van Noord-Korea, Mr. Kim Jong-un. Everybody wants to My name is Kim Jong-un from North Korea. And this is Shirley Seng. My blind Kung Fu master. Shirley Seng and I are going to do a very, very dangerous trick. Shirley Seng is holding the plank fast. And I hold the plank ram door de midden with my knife hand. Very, very fast, like a rocket. Okay? So, when I say 1, 2, 3, everybody say, whoa! Like a kapotte hoorn. Okay? Here we go. 1, 2, 3. Ho, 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 Mr. Un. Deze meneer
Dat die niet meer. Shele Sham, Banzai. Sentez-vous? Sentez-vous? You don't like trick? You think the plank is nap? Hold the plank and you can try. You can hold the plank and try. Yes, try. If it's okay. We're gonna try once more for you. If I say 1, 2, 3, you say whoa. Okay? Here we go. 1, 2, 3. Very, very good. We're gonna do once more together. There's the same plank, there comes another plank, and Shele Sham is holding the plank off. Okay, here we go. Yes. Okay. Welkom, Mr. Kim Jong-un. Kim Jong-un, we hebben gehoord dat jij de wereldmacht wilt overnemen van Mr. Donald Trump. Maar, Mr. Kim Jong-un, wij wonen hier in Europa in een democratie. En nu vragen wij ons af, wanneer heb jij verkiezingen in Noord-Korea? Wat? When do you have elections? Elections? Yes. I have elections every morning and every evening. Mr. Un, wij hebben de laatste tijd heel veel wietplantages in Heel. Op de Kennedystraat. Geen weg en het heel Sledal, dat zit er vol met. Heb jij ook drugsdealers in Noord-Korea? Yes, we have also drugs dealer in North Korea. First we have Mr. Do. Mr. Do Ping. And then we have another drug dealer, he's called Hai. I said, Hai. I said, Fuyong Hai. Why? Because he was smoking pot on the toilet with Mr. Po. Mr. Po? Yes, Mr. Ebo. He delivered very good shit for Olympic Games. But he's now dead. Shele Sham put them in the beton. They're now completely stoned. Back to Heel. We hebben de laatste tijd heel veel wateroverlast in Heel. Heel veel last van modder en pratsch. En dan hebben we van die grote poelen gegraven. Dat was bij de ringweg. En hierachter, bij de kinderboerderij. We call them wadi. Do you also have wadi in North Korea? Wadi? Yes. No, but we have Aldi. And they have lots of water at the Aldi. And Schulterbrouw ook. Dat hebben wij ook, Aldi. Maar we hebben zo'n last van pratsch en modder. Yeah, Shele Sham has also a mother. Ja, oké, maar die modder van Shele Sham die zal toch wel heel oud zijn dan, hè? De mother van Shele Sham is Ai Tam. En vader is bang van Tam. En nou, vader killed mother at Camp Plotseling. No, not plotseling. Good timing. Waar waren ze dan doen dan, die kamoen? He killed her at the family walker.
family walken, gezellig toch? Yes, family walking, because you never walk alone. We gaan eens even terug. Nee, maar wacht eens even. Wat heeft hij dan eigenlijk al gegeten? She ate utanasi. And then, babi, pang pang. Gaan we toch even terug naar Mr. Trump. Mr. Trump, you also have a beautiful wife, Mrs. Malari. Do you brought her with you to the Netherlands? No, that fake wife is at home. Jammer. Because I think she's going French. I think she's going French with the Timmerman. Because I found sex under the bed. And now you see that, Mr. Trump, I think my wife goes French too. No. With the Metzelaar. Met een metselaar. Yes, with the Metzelaar. Because I found cement under the bed. Nou, My wife is cheating too. ja, She is cheating with a wet beard. een wit beer, kom op zeg. I found Santa Claus under the bed. Mr. Trump, wat voor een wedstrijd wordt het ding geen? I'm gonna kick some ass. En jij dan, Mr. Kim Jong-un? When I'm ready with Mr. Trump, he only drinks soupy. Nou, gaat jij het klaarmaken, heren? Dan gaat verwijgen, omkleden. En dan gaat de wedstrijd zo beginnen. Dan gaan we nog even wachten op de gewichten en de lengtes van de heren. Ondertussen ga ik de zaal in tweeën verdelen. Deze helft uiteraard voor meneer Trump. Blijven zitten meneer. Blijf zitten, want de hanger is nog kijker. Ja? Deze helft is voor meneer Kim Jong-un. We gaan even het aanmoedigen even goed proberen. Hè? Ik hoef eigenlijk hopelijk niet veel te doen. Ik moet een keer zo en dan gaat jij helemaal los. Hè? Dan gaan we een keer proberen. Matig. In Noord-Korea hebben de oudste mannen een hoger stem. Dus dat moet wel een octaaf hoger. Dus denk eraan als je gaat juichen. Gaan we het een keer proberen. Wil je het nog een keer proberen? Ja? Zeg je ik zeker? Hey, ja. En je krijgt de lengte zo van de gewichten. En in the right corner, Mr. Donald Trump. 1,82 meter en 170 kilogram. En 1,76, 72 kilogram. De huidige president van Noord-Korea, Kim Jong-un. En 1,44, 120 kilogram was de ronde mis. Ja, dat moet ook bezuinigen. Zeg, ik heb jou dikker gezien, hè? Leuk voor de flote, ik ben bezig met afvallen. Aanvallen? Dan moest je doen aan zo'n misverkiezing. Dan weet ik zeker dat je aanvult. Oh, no, zeg, floot. Wij gaan beginnen. Approach, please, ref. Gentlemen, we make it a clean fight. Mr. Kim Jong-un, no rockets, yes? And Mr. Trump, no grabbing by the pussy. Yeah? Back to your corner. You wait for the bell. En voor mij verrast alleen maar. Let's get ready to rumble! Fight!
fight! Vijf, 6, 7, 8. En moet ik de man eens aan? Fight! Spreken niet. 5, 6, neem je gloves. Come on now. Hop, fight! Zit te roken? Waarom rookst je eigenlijk? Ik ging nog liever vreemd en dan ik ging roken. Nou, ik ook, maar dat is die pauze veel te kort. Zo kennen we dit. Let's get ready to rumble! 1, 2. Wat gebeurt er nu? Heb ik geen idee goed. Wie ook niet. Maar ik heb in het begin gezegd, het wordt allemaal opgenomen. Maar alleen, dus de regie kan misschien even terug spelen. Peter, lukt dat? Hij knikt van jou ding niet. Hij speelt even terug naar het begin van de tweede run, Peter. Dan gaan we dat nog eens aanspelen in super slow motion. Mensen met epilepsie kunnen met dat uitdoen. Dan zeg ik, let's get ready to rumble.